Mijn volledige naam is Eersel, de voornamen zijn Christian Hendrik. Oké. Maar ik ben bekend als Hein. Dat is afgeleid van Hendrik, dat is de tweede naam. Maar je moet me niet vragen hoe ik eraan gekomen ben. Hein Eersel, 9 juni 1922, taalkundige. Christian Hendrik Hein Eersel werd in Paramaribo geboren. Hij bezocht de Sint Paulus Muloschool, daarna de Normaalschool en werd onderwijzer. In 1950 vertrok hij naar Nederland voor studie. Na zijn akte MO Nederlands studeerde hij Nederlandse taal en letterkunde aan de Gemeentelijke Universiteit van Amsterdam. Hij keerde in 1960 terug naar Suriname en doceerde aan verschillende opleidingen. In 1961 werd hij directeur van het taalbureau dat onderzoek deed naar de talen van Suriname. Eersel zelf trok het binnenland in om inheemse en Marron-talen te inventariseren. Bij de oprichting van de Universiteit van Suriname in 1968 werd hij kanselier van dit instituut. In 1969 was hij minister van Onderwijs in het zakenkabinet May. In ditzelfde jaar verscheen zijn publicatie De Surinaamse taalsituatie, waarin hij alle nationale talen in kaart had gebracht. Door de jaren heen publiceerde hij artikelen over de taalsituatie in Suriname en adviseerde de overheid over taalkwesties. In 2003 verleende de faculteit der maatschappijwetenschappen van de Anton de Kom Universiteit van Suriname hem een eredoctoraat. Hij is gedecoreerd tot grootofficier in de ereorde van de Palm. In 2009 ontving hij de Gaman Gasson Matoja Award.